Hallo en welkom beste mensen, mijn naam is Simon van den Burgt en ik breng jullie hier vandaag een replay tussen mij en Steven. Steven is de Electric Type Gym Leader en ik ben Dark Type Gym Leader, maar vandaag ben ik een Challenger en ik heb mijn Pokémon's mee om mij eigenlijk gewoon uit te dagen. Nu, heel belangrijk om te weten is, ik heb heel veel chance gehad, want ik had eigenlijk niks tegen, tegen Sticky Web, want vrijwel 4 van mijn 6 Pokémon's waren Scarf. Dus ik moest hier voor de Icicle Crash gaan om te hopen voor de flinch en ik krijg die effectief. Dus ik heb hier eerste beurt eigenlijk al heel belangrijke luck gekregen waardoor ik eigenlijk heb kunnen winnen. Waardoor dat al mijn scarfers niet nutteloos waren en waardoor dat ik eigenlijk heel goed in een goed voordeel was. Want hij was direct zijn dingen kwijt. Dus hij switcht Tapu Koko in. Ik heb hier eigenlijk een goede switch voor. Ik heb een Tapu Bulu. Ik heb... Ja, eigenlijk vooral de Tapu Bulu omdat deze Assault Vest is. Dus ik ga deze vrijwel altijd wel willen inswitchen. Maar ik heb ook een Gliscor op te zien doordat hij eventueel voor een hele Power Ice ging. Maar hij gaat direct voor de Withdrawal. Misschien predicten we dat de Bulu ging inkomen ofzo. Of ja, misschien een Gliscor. Een van mijn Gliscor is ook een Scarf set. Scarf Earthquake met U-turn ook. Gewoon voor momentum te krijgen. Ik ga nu niet switchen naar mijn Tapu Bulu, want ik wil niet geburnt worden. Dus heb ik natuurlijk mijn Latias. En ja, ik ga eigenlijk de rest van de replay ga ik gewoon laten uitspelen, want jullie zullen wel zien wat er allemaal gebeurt. En ik ga het ondertussen rustig laten uitspelen. Geniet ervan! Et voilà, en dit is dan een GG. Ik hoop dat jullie hiervan hebben genoten. Indien, ja, laat gerust een like achter. Vertel gerust wat ik beter had kunnen doen of wat Steven beter had kunnen doen. Mag allemaal in de comments. En kom zeker onze Jupcrow in Poképlay en kom meedoen aan de Gym Challenge. Is zeker van gegarandeerd. Bye bye.